dan toch een poes paken. Dat er wat oud is, weet je toch? We hebben hem ophellen als Poes Joep. Voor een poes vind ik net zo'n mooie naam. Dus ik ben eigenlijk op zoek naar een naam. Ik dacht zelf toch eerst van Poes Diesel. Maar misschien is het ook wel een beetje apart om je poes naar een brandstof te vernemen. Maar ja, als je nog een suggestie hebt voor een goede naam voor deze poes, dan moeten we reageren. Het is hier net mooi waar. Je wordt ik weer onder de slag in die zoers. Dit is heel waar, net. Ik heb vitamine D slikken. Oh, ik ga even een Jobi-stick te lien. Van Suzanne, dus dat is een ding die ik ook wel wat deel zetten. Een super stabiele beelden levert dit natuurlijk op. Met mijn Jobi-stick. Zal ik op het dashboard kennen? Dan kan die stoel klein mee. Ja? Piet net, Jan. Dat is niet helemaal goed ook. Ja, het is goed. Jobi de praxis, maar in verfhelje. Doe je naar de gamma? Waarom? Omdat je hier net echt de kleur hebt. Ik zie je. Dit is te blauw, maar iets meer blauw-grienig. Ik voel op Susanne, want ze is een leven ben ik die. Dat vind ik echt een vreselijke kleur. Ik rijd ervan. Haagse blauw. Oh ja, ja. Er zijpelt wat in. Lijkt dat er een beetje op? Het lijkt er wat lichter, maar goed, dat nou, op zijn camera zitten. Nou, komt goed in. Ja, hoe geroerd wordt. Ja, hoe komt die meer eruit te zien, hè? Dat is de vraag. Nou, was dat nou weten? Abonneer je dan. En dan zie je bij de volgende video hoe de muur worden is. Beste.